Om garnalen te vangen wordt gebruik maken van een techniek waarbij netten over de zeebuim sleept worden. Op nota is nog onbekend wat voor gevolgen het had voor het leven in zee. Eind 2013 rint de visvergunning van de garnalenvisserij aan. Bij de aanvraag van een nieuwe vergunning moet aangetoond worden dat de viskers net op het skiën zijn. De Universiteit van Wageningen is daarom in opdracht van Fiskers en Oerriet begonnen met een groot onderzoek op het water. Als een monster met de zuigkoor binnenkomt, dan sorteren we het hier eerst. We halen de grote dieren eruit. Dus schelpdieren, wormen, maar ook wel garnalen natuurlijk. Krabben, ja, al het kleine grut dat op de bodem leeft. En dat zoeken we hier uit bij deze bakken. En dan voeren we het in de computer. Het blijkt dat de garnalenvisserij te volle skiën jochtet, dan kan dat vervelende gevolgen hebben voor de viskers. Jouke Bosma had jarenlang garnalenvisser geweest. Ik denk dat het al wel wat taf valt. Ja, die klossen die rollen over de bodem, dat zijn rubberen klossen. Ja, en die rollen gewoon over de bodem. Dat is niet zo. Ik denk niet dat er veel bodemberoering is met garnalenvissen. Voor de boomkorvisserij is dat wel heel erg uitgebreid onderzocht. Maar dat is een tuig wat gewoon echt door de bodem heen getrokken wordt. Daarin verschilt het wel met de garnalenvisserij. Het tuig van een garnalenvisser rolt als het ware over de bodem heen. En het idee is altijd geweest dat dat waarschijnlijk veel minder effect heeft. Dat zal ook ongetwijfeld zo zijn als je het vergelijkt met een boomkoor. Maar ja, dat neemt niet weg dat er eventueel toch effecten zouden kunnen zijn op hele gevoelige soorten zoals anemonen, polypen. En misschien op de kans dat jonge schelpdiertjes zich vestigen. Dus dat soort effecten die zijn eigenlijk nooit bekeken. En dat is eigenlijk waar we in dit onderzoek naar kijken. 174 stroken boaien met een lengte van 150 meter werden de komende tijd met een soort van stofzuigerslang aanspeurd. Als je dat joggen, zou je denken dat de onderzoekers de boaiem zelfs vernielen. Ja, dat kan misschien zo overkomen, want het is inderdaad een enorme bak. Maar in feite hebben we maar een heel klein strookje dat we van de zeebodem nemen. Dus het effect van ons eigen onderzoek dat zal meevallen, zeker op de schaal van de hele Waddenzee. De resultaten worden eindelijk bekendmaken.